verkeersinformatie van je op de A32 van Heerenveen naar Ljouwert en ik de andere kant op. Steen files en het had te krijgen met meerdere auto's die het van de dikrekken binnen der op de A32. Ik kom uit Maaskoging van Gledens. Juist de aankondigen van de morgen betiet en nou komen ze op sneeuw en ijzel en dus moeten we daar rekening mee houden. Het komt van dijkbeheerder Rijkswaterstaat van de morgen als een volslagen verrassing. Het weer echt buien die hier boven de A32 ontstaan binnen. Nou, die hebben ervoor zorgen dat er niet eens ijzel weer en dat het eigenlijk iedereen overvallen is. Is het nou voor te komen? Nee. Justermorgen is er voor het laatst uit en nevens het weerbureau hoeft er net weer zo op het dik. Het weerbureau jouwt advies aan Rijkswaterstaat op basis van gegevens van de meetstations onder dieken. Maar Rijkswaterstaat zocht de situatie rap verorien. Om jou zo ben we toch uitgerukt en nou ja, eigenlijk wie dat toen al te laat. Bergingsbedrijf Hof van het Heerenveen had er het jaar te drokste mee. Ze hebben 15 van de 20 scheerauto's van de A32 helpen. Sommige hebben we laten staan omdat we daar nog niet aan het werk konden in verband met de veiligheid. En we hebben sommige laten staan omdat de mensen al weg waren. Gewoon afsluiten en de eerste auto's ophalen waar de mensen nog bij zijn. De ongelukken bleven behind dat blikskeer. En dat is maar goed, want ik de helpdiensten had last van de Gledens. Gelukkig hebben we heel wat hulp gehad van de politie. Die het eigenlijk aan het blok rijden wist, heel rustig, stadig aan de auto's hebben begeleid. Zodat de auto's werden redelijk veilig, of ja, helemaal veilig natuurlijk, weer naar hun bestemming komen. Het gaat uiteindelijk om een opmerkelijk plaatselijke bui. Ja, dat was eigenlijk hoofdzakelijk rechts, dus Heerenveen richting Leeuwarden. En op de andere kant hebben we eigenlijk maar 2 of 3 opgehaald. Hoe kan ze ook staan? Ik heb geen idee.